Hallo, welkom bij weer een gratis online gitaarles van gitaarcursus.com. Tijdens deze les ga je leren hoe je kan wisselen van het G majeur naar het A majeur akkoord en weer terug. Kijk gauw met me mee naar de close-up, want dan kan je precies zien wat je met je linkerhand moet doen. Dit is de close-up voor de akkoordwisseling van het G majeur naar het A majeur akkoord en weer terug. En we beginnen met het G majeur akkoord. Op het moment dat we dan de wisseling gaan maken naar het A majeur akkoord, dan gebruiken we de middelvinger als basis en die gaat 1, 2 snaren omlaag en dan komen de andere vingers eromheen. Dus we hebben de G, ik laat alles los en mijn middelvinger gaat 2 snaren naar beneden. Dan komt de ringvinger eronder en de wijsvinger erboven, dus dat je die 3 op een rij hebt. Het A majeur akkoord. Dus nog een keer G. Ik laat straks alles los en dan gaat tegelijkertijd mijn middelvinger 2 snaren naar beneden. Ringvinger, wijsvinger. Dan heb je meteen een soort basis. Dan is je middelvinger de basis waar het akkoord omheen gedraaid, omheen gebouwd wordt. Nog een keer G. En op het moment dat je dat doet, de wijsvinger is al vrij. Dus als dat een aantal keer lukt, dan probeer je wijsvinger ook meteen goed neer te zetten. Dus die gaat naar beneden. En de wijsvinger komt erbij en dan de ringvinger. Omgekeerd, dan gebruiken we de middelvinger weer als de basis. Dus ik laat alles los en mijn middelvinger gaat 2 omhoog. Zie je dat? 2 omhoog. Hij stond daar en gaat daar naartoe. Dan krijg ik mijn ringvinger en mijn pink. En dan heb ik het G majeur akkoord. Dus nog een keer, ik heb de A. Ik laat alles los, mijn middelvinger gaat 2 snaren omhoog. En dan de ringvinger en de pink erbij. Dit was alweer de close-up voor de akkoordwisseling van het G-majeur naar het A-majeur akkoord en weer terug. Ik zou zeggen veel plezier met het oefenen van deze les en dan zie ik je graag gauw weer terug bij een van onze andere gratis online gitaarlessen.